Hallo, welkom. Mijn naam is Joris. Welkom bij deze les over de cajon. En vandaag ga ik je leren hoe je de cajon moet spelen voor het liedje wat we straks uiteindelijk gaan opnemen. De cajon heb je eigenlijk twee basisslagen. De eerste basisslag is een slag in het midden van de cajon. En dat is de basslag, die klinkt een beetje laag. Ik zal hem eens voordoen. 1, 2, 3, 4. Dat was de eerste slag. De tweede slag is een wat hoger klinkende slag. En die speel je eigenlijk alleen met je vingers. Dan leg je je vingers een beetje aan de rand van de cajon. En die bespeel je dan zo. 1, 2, 3, 4. Met deze twee slagen gaan we het basisritme spelen wat we straks gaan gebruiken voor het liedje. Voor dat basisritme heb ik een zinnetje bedacht waardoor je het ritme kunt onthouden. En dat zinnetje gaat zo. Ik wil muziekles. Ik wil muziekles. Ik wil muziekles. En die speel je dan zo. 1, 2, 3, 4. Ik wil muziekles. Ik wil muziekles. Ik wil muziekles. Naast dit basisritme gaan we een zogenaamde fill spelen. Dit is een variatie op het ritme die we af en toe gaan gebruiken. Ook hier heb ik een zinnetje bij bedacht en die gaat als volgt. Appel, appel, sinaasappel, peer. Dus appel, appel, sinaasappel, peer. Nou, voor deze fill gaan we gebruik maken van die lage slag en die hoge slag. En die gaat als volgt. Ik ga hem één keertje voordoen. 1, 2, 3, 4. Appel, appel, sinaasappel, peer. Komt die nog een keer? 1, 2, 3, 4. Appel, appel, sinaasappel, peer. Dit ritme gaan we combineren met het ik wil muziekles ritme wat we net geoefend hebben. En dat gaat als volgt. 1, 2, 3, 4. Zoals je misschien hebt gehoord, heb ik het ritme Ik wil muziekles 3 keer gespeeld voordat het appel, appel, sinaasappel, peer ritme komt. Ik doe het nog 1 keertje. 1, 2, 3, 4. Oké, nou met deze twee ritmes gaan we straks het liedje opnemen. Heel veel succes met oefenen.